Vandaag aandacht voor een klein zoogdiertje dat ook nog eens kan vliegen. En met een heel ander ritme dan de mens. Waar wij overdag actief zijn, is hij dat 's avonds en 's nachts. En op dit tijdstip slaapt hij nog, ondersteboven. En vliegen ze nu weg als ze ons horen? Ja, dat zou kunnen. Het gaat richting 7 uur. Over een uurtje gaan die uitvliegen. Okay. Dus dan zullen ze wel snel verstoord zijn. Maar we zullen eens kijken of er überhaupt iets zit. Kijk, het is hier mooi leuk. Als je het dan heel rustig openmaakt. Nou ja, hier zit niks. Er zitten wel wat spinnenwebben, maar geen vleermuis. Okay. Maar we hebben meer kansen. Ja. De volgende. Hoeveel luiken zijn er? Nou ja, volgens mij aan allebei kanten 4. Die houdt niks achter. Ah, je weet het nooit, hè. Dat is ook het mooie. We kunnen niet alles... Oh, kijk. Nou, dat is toch wel heel leuk. Hier zitten er 2. Oké. En dan zie je ook meteen hoe groot ze zijn. Want ja, goed, of eigenlijk hoe klein ze zijn. Hoe klein ze zijn. En ze beginnen te bewegen. En dit zijn dwergvleermuizen. Het is eigenlijk ook wel een van de kleinste soorten. Het is ook een vrij algemene soort. En hoeveel soorten vleermuizen kennen we in Nederland? Je hebt door de hele wereld 1400 soorten. 1400? 1400, maar wij in Nederland hebben er eigenlijk 19, maar er gewoon een heel groot super zeldzaam zijn. Okay. Dus als je zegt dat we tussen de 10 soorten hebben die je regelmatig zou kunnen zien, houdt het ook wel een beetje op. Ja, en deze hoort erbij. Het is een van de meest algemene. We zitten hier nu achter het luik, maar ik heb thuis bijvoorbeeld bij een schuurtje een oversteek en daar zit er ook vaak onder. Ja. En die gaan straks in juni de vrouwtjes allemaal bij elkaar zitten en van deze soort kan dat wel 200 plus zijn. Ja. Die zitten dan vaak onder het dak bij een huis en dan krijgen ze jongen. En in juli valt die kolonie weer uit elkaar en dan gaan ze ook allemaal weer een eigen weg. Ja. Het gaat nu tegen de avond. Ze worden ook langzaam weer wakker en ze gaan daar echt vliegen. Maar eerst even lekker een luikje. We geven ze nu weer even nog, we doen de deken er weer even overheen. Ja, wat wij nu gaan doen, over de zomer, maar ook de meeste mensen. Nou, we hebben net die vleermuizen buiten al gezien, maar in de zomer tellen wij heel veel zolders, vaak kerkzolders, maar van oude gebouwen die relatief weinig gebruikt worden. En dan kijken we of daar vleermuizen zitten. Je moet ook altijd systematisch beginnen, zeker met een telling. Dus we beginnen met deze ruimte om even te checken. Ja, en waarom die telling eigenlijk, Hein? Nou, dat doen we eigenlijk om te kijken hoe goed gaat het met die vleermuizen. Die vleermuizen hebben in de jaren 70, 80 hebben die behoorlijke klappen gehad. Nu zien we wel wat herstel, zeker bij de wat meer algemene soorten. Worden beschermd? Vleermuizen zijn strikt beschermd. En nu zien we gewoon die aantallen toenemen. Maar om daar iets over te weten en te zeggen, tellen we die dus elk jaar. Hier, het is niet veel, maar je ziet hier eigenlijk allemaal hele kleine muizenkeuteltjes liggen, zou ik maar zeggen. Ja. Maar dit is vleermuizenmest. Nou, sterker nog, ik kan zien aan die draaiing dat het grootoormest is. En dat zijn vleermuizen met hele grote oren. Dan zou ik zeggen, dan kijken we altijd eerst even naar boven. Ze hangen vaak helemaal boven in de nok. En dat is dan ook de plek waar ik altijd eerst begin te kijken. Ja. Die oude gebouwen zijn die worden bijna heel veel gebruikt door vleermuizen. En ook als ze de ruimte open hebben, dan gaan hier ook duiven naar binnen en kerkuilen en allemaal dat soort dingen. Ja. Maar die vleermuizen weten heel makkelijk wel een heel klein gaatje te vinden dat ze binnen kunnen. En dan zitten ze hier veilig. Ja.